We hebben te maken met heel rustig zomerweer, weinig wind en toch wel een vrij hoge luchtvochtigheid. Dus in de vroege ochtend kan wat nevel of een ondiepe mistbank ontstaan. Maar we zien op deze foto ook al de zonnestralen. Die mistlaag is nog vrij dun en dat verdwijnt in de loop van de ochtend dan al snel. En als de zon eenmaal goed doorbreekt, dan kunnen er van die zomerse stapelwolken ontstaan. En het is even de vraag of die stapelwolken dit weekend nog een bui gaan opleveren of dat het toch een groot deel van de dag droog zal blijven. Deze vrijdag hebben we wel nog met buien te maken. Vanuit het westen neemt eerst de bewolking toe. En in de loop van de middag trekt vanuit het westen een strook met enkele buien over het land. Het zullen geen hele zware buien zijn. Heel misschien dat er lokaal nog een klap onweer voorkomt. Maar het verdwijnt allemaal naar het oosten. En daarna blijft het een tijd droog. En pas op zondag zien we de bewolking wat toenemen. En pas aan het einde van het weekend nadert dit lage drukgebied. En dat gaat mogelijk wel voor een wisselvallige en wat regenachtige maandag zorgen. Eerst nog eventjes naar de vrijdag. Vanuit het westen dus die toename aan bewolking en dan enkele buien. Vooral in het oosten van het land blijft het nog lange tijd droog. En als de zon daar nog even goed doorbreekt, wordt het nog zomers warm met een maximumtemperatuur van zo'n 26 graden. In het westen en midden van het land gaat het door die buien wel een klein beetje afkoelen. Daar in de middag zo'n 22 tot 24 graden bij een matige westenwind. Nou, die buien verdwijnen allemaal naar het oosten en we zaten zaterdag vervolgens een droge dag voor de boeg. Flink wat zonneschijn in de loop van de dag. Ook dan wel die stapelwolken. Heel misschien dat het op een enkele plaats tot een bui komt. Maar de meeste plekken in ons land houden het droog. We blijven met die westenwind te maken houden, een matige wind. En dat drukt de temperatuur een klein beetje in het zuiden en zuidoosten. Kan het misschien nog wel zomers warm worden met 25 graden. Maar op veel plaatsen is het net iets meer dan 20, zo tussen de 21 en 24 graden. En dat maakt het hele aangename temperaturen om dit weekend een tijd buiten door te brengen. Ook zondag nog flink wat ruimte voor de zon, maar later dus wel die toename aan bewolking. En heel misschien dat er een enkele bui voorkomt. Ik heb het symbool hier in het noorden van het land neergezet. Dat is nog niet helemaal zeker waar die buien precies gaan vallen. En pas later op de zondag gaat dat lage drukgebied dus naderen en stijgt op meer plaatsen de kans op een bui. Temperatuur is dan vergelijkbaar met zo'n 21 tot 24 graden. Kortom, een overwegend droog weekend met geregeld ruimte voor de zon. En pas later op de zondag een toenemende kans op buien.